Ik ben Nele Stinkes. Ik heb KIT lang geleden opgericht in 2015 en ik ben daarnaast bijna 30 jaar psychotherapeut. Ik heb mijn eigen groepspraktijk, Najade. Mijn naam is Egwin, ik ben oprichter en zaakvoerder van Panenko, een digitale productstudio met hoofdkantoor in Leuven. KIT Online is een digitaal platform voor hulpverleners in de geestelijke gezondheidszorg. Dus het elektronisch patiëntendossier maakt het mogelijk om vanuit eender welke plek waar je bent de dossiers te raadplegen. De cliënt heeft ook zelf deels toegang tot het dossier en dat maakt eigenlijk de afstemming, de communicatie heel gemakkelijk. En daarnaast zitten er een heleboel functionaliteiten in, zoals het feedbackgericht werken, maar ook het blended werken, de combinatie gewone therapie en online zelfhulp. Het mooie aan KIT Online is dat in één traject dat we al die instrumenten samenbrengen. Dus dat geeft een duidelijk overzicht aan de therapeut om heel die werkrelatie met de cliënt overzichtelijk in kaart te brengen en daar verschillende instrumenten op een gedigitaliseerde manier aan toe te voegen. Ik merkte dat er zeker de bereidheid was vanuit Panenko om voor een duurzame samenwerking te gaan en dat gaf mij dadelijk eigenlijk een heel goed gevoel. In het algemeen werken wij heel erg graag samen met mensen die hun domein door en door kennen. Ik denk dat Nele daarvan de perfecte belichaming is. Wij verwachten van Nele dat zij duidelijk de richting aangeeft, zodat het product best verder naartoe evolueert. Verder stellen wij dedicated teams samen met een product manager die day-to-day zorgt dat de juiste roadmap is gedefinieerd en dat software delivery teams volop kunnen bouwen zonder blokkers. Ik denk dat we heel erg gesleuteld hebben aan het bouwen van het merk KIT Online. Met een sterke website, landingpage, videomaterialen en vooral dan ook te zorgen dat die creaties belanden bij de juiste doelpublieken. Uiteraard hopen we de userbase verder te kunnen opbouwen, dat we daar een hele prominente positie in die sector kunnen innemen. Ik denk dat het heel belangrijk is dat we ook gaan uitzoeken hoe de toekomst van de geestelijke gezondheidszorg er kan uitzien. Omdat we omwille van de lange wachtlijsten, omwille van de grote zorgnood, toch moeten gaan zoeken naar oplossingen om het zorgaanbod te gaan differentiëren en te gaan verbreden. En dan kunnen toepassingen zoals online zelfhulp, meer werken met cliëntfeedback eigenlijk een heel grote waarde hebben.